Goedemorgen, het is 6 uur en ik vertrek nu richting Zolder om iets heel leuk te gaan doen. Tonto Jack, coca glaçon, swag full pack, comme des garçons, fuck la classe, je veux le million. Ik ben vandaag op het circuit van Zolder uitgenodigd door Mini en ik mag hier vandaag racen op dat circuit. Dat is de eerste keer op Zolder. Heel, heel erg benieuwd. Fuck les tasses, et je suis mignon. Van harte welkom hier op circuit Zolder. We hebben de zon vandaag. We hebben een genodigde, Charlie Cooper. 231 pk. Heel, il y en a beaucoup qui roule comme ça. Ça fait cool, ça fait macho. Maar dat is het niet, hè? Wat is de ideale zitpositie? Oké, we gaan beginnen met eerst naar voren te gaan. Ik moet in staat zijn, je dois être capable avec mes épaules, vraiment dans la coquille, ici, de poser mon poignet. Est-ce que je sais poser mon poignet? Non. Solution, c'est que je mets le volant un peu plus en arrière. Ah, j'avance, personnellement, j'aime encore un cran. Voilà. Ik moet mijn schouders in de zetel hebben en nu moet ik mijn pols kunnen neerleggen op 12 uur. Les 4 kilometers, on va boucler avec les mains 9-3. On déplace plus les mains. Het is Bok. Hey, koekoe. He makes really great videos. I hope you follow him. Yeah. Why should they follow you? Ah, because I like cars, of course. Yeah. How because, many cars do you have? I don't know. Around 8 cars. Around 8. Yeah. Very cool cars. You should follow me because life is fun and I like to not take myself seriously. And Exactly. Yeah, that's why I like you. Yeah, thanks. Gonna have a good day, right? Yeah, I think. First time in my life that I'm doing a mini track day. Me too. Oh, yeah. Yeah. It's my first time on Zolder. Oh yeah, nice circuit. Circuit? Yeah. I know it. It's yes? Very nice circuit. I did only one circuit in my life. It was Ascari in Spain. Ah, okay. Yes. Okay, okay. Just recently, so it's my second experience. Okay, great. Tips for me? Tips? Break hard. Break hard, okay. don't break. No, sorry. Okay. Bon. Thanks. Okay. Hoorde je mij? Ja, ik hoor u. Ja, ja oké, top. Oké, ik heb daarnet de ideale zitpositie gehoord. Ik moet mijn handen zo kunnen leggen. Ik zit goed. Het is raar om aan een helm in een auto te zitten. Tot dan is, er rijden hier nog andere auto's op dat circuit. Dus ik ga echt niet weten wat er gebeurt, denk ik. Oké, okay, let's go. Let's go. We're gonna make the first laps. The track complete is 4 kilometers. Look at my smile. And they are quicker cars in this session. It's a sports session, so they can overtake it. And then, okay, you're gonna come in, I will go to the left. And if the man and the others, we stay behind. So the other passengers can. She hit the other bus, even the one. Chicane links, rug raken Hannes en uitsturen naar links. Too fast in the beginning. Sniff jamais du white. KDB dos plief. Toute la nuit je suis high. Pas envie de die. Naar buiten, naar buiten, naar buiten. Van de buiten zijn drie. Binnen zijn we. Nu gaan we snel uitzoeken.
tegen de muur dat hij rijdt. Amai, mijn ogen beginnen te tranen omdat ik mijn ogen veel te weinig heb geknipperd. Straf. Waar moet ik op letten? Weet dat nog? Ja, ongeveer. Allee, ja, meestal wel. Waar dat je bijvoorbeeld een paar keren het moeilijk gaat hebben, dat is bij het uitkomen van de bocht dat je niet snel genoeg de wielen terug rechtuit zet. Ja, maar dan denk ik, ik ben nog aan het draaien en kan ik nu mijn wielen recht zetten? Wat heb je als resultaat? Dat is als je de bocht uitkomt, gezien dat die een auto lichtelijk gaat ondersturen, dus op zijn voorwielen slippen, gaat hij zichzelf naar buiten brengen. Ja. Maar je wielen staan dan niet recht. Dus jij moet visueel zien, de auto staat recht ten opzichte van de witte lijn in dit geval, staan mijn wielen nu recht. De auto staat wel recht, maar de wielen niet. Ja, snap dus, en daarmee heb je zo een paar keer gezien dat je achter mij zo... inderdaad, zo slippery. Zo, ja, tail happy. Dus dat is kwestie van je kijktechniek iets verder te plaatsen. Ja. Nu weet ik ook wel, als je voor mij achter mij gaat rijden, heb je natuurlijk... Ik zit een beetje in je beeld. Ja, inderdaad. Maar dat is er één van. En dan is dat je moet opletten dat je constant repetitief kans de breedte van de pist gebruiken. Ja, dat heb ik gemerkt. Dat is wel zoeken. Het is de eerste keer echt zo. Ja. En je merkt dat hij echt heel breed moet gaan. Hè. Moet... En in het begin was dat totaal niet, maar op het einde begon het een beetje te komen. In feite moeten tussen die twee witte lijnen, die 14 meter, tot op de laatste centimeter gepland. Wat gebeurt er als jij wilt een halve meter wegblijven van die buitenzijde? Ja. Dan krijg je een groter spanningsveld op die naam. Ja. En dan komt het feitelijk aan dezelfde snelheid dan ik. Ja, ik snap het. Ik vergelijk het dikwijls met een hond die aan een lijn hangt. Die hond hangt aan die lijn en je zegt oké, ik laat die hond gaan tot daar aan de muur. Maar als je die hond 2 meter van die muur houdt, wat doet die hond aan die lijn? Die trekt. Natuurlijk, ik weet uit ervaring, veel mensen in het begin op een circuit hebben angst van die buiten. Ja, een beetje, want ik ben een keer zo eraf gegaan en ik begon zo wat, heb je dat gezien? Ja, maar van die buitenzijde, maar door soms ervan willen weg te blijven, gaan ze er onbewust in een gevaarzone naartoe, omdat dat spanningsveld op je auto. Dus als jij versnelt, ik zeg maar iets voor 90%, en ik versnel voor 90%, maar jij blijft een meter van die buitenzijde, dan komt uw systeem al in werking, dan mijn systeem ook in werking. Ja, ik snap het. Gans de breedte gebruiken. En vooral zorgen als de auto recht staat, dat uw wielen ook wielen recht staan. Ja, ça va, schiet. Goed, vond het leuk? Ja, ik vond het echt super leuk. Allee, dat is toch wel mis te doen. Bedankt voor de stress. Graag gedaan. Did he say don't turn anything off? Yeah, he said that. To us. Got any children? No kids. See, that helps, you know? I've got a kid. Met het stuur aan de linkerkant te rijden en ook met de schakelen aan de rechterkant, dus ik snap het dat het niet makkelijk is voor hem. Om te schakelen, maar het valt goed mee. AMG C43 en M3. En he's going to overtake them. Oh, they're going to pit. Oh no, they don't. We zijn momenteel de andere minis aan het inhalen. I think you lapped the minis. No? Good. Thanks very much. Enjoy. Have you enjoyed it? Yeah, I really did. Het is echt super moeilijk om presentaties te doen. Je weet wel wat ik bedoel. Lawaai, veel lawaai. Alles op de auto's. En dat zijn ook echt heel toffe bakjes. Want de max dat ik dus heb kunnen doen op circuit rijden. Wat heb ik geleerd? Dat je de hele circuit moet gebruiken. Dat je eigenlijk geen schrik moet hebben dat die auto's eigenlijk heel capabel zijn. Dat het grootste probleem is jezelf. Vond tof en dat is zeker voor de herhaling vatbaar. John Cooper Works. Thanks, Mini. Damn. Traine pas avec des snitch, traîne pas avec des fils, take a nigga bitch, too much of the bling, maman vient de Suisse, trop de flow j'ai switch, trop d'étoiles j'ai non.